waar gaat het been? Er kunnen ook oneffenheden zijn aan het been waar dat je mes op blijft hangen. Dus dat is gewoon snijden, is daar niet bij. Dat is een beetje schudden en zoeken van. Zit ik juist hier. Gaan we die valse filet schijnen van die kant zien. Dat is ook een klein beetje op het gevoel. Dan moeten we niet met een peller doen, dan moeten we met een uitdingen doen. Ik heb nooit niet met een uitbener gewerkt. Ik heb altijd uitgebeend met een peller. Je hebt dan een groot mes en je weet waar je moet zijn. En je hebt sterke polsje genoeg, want natuurlijk heb je met een groot mes bent. Dan de meeste krijgen hier problemen, maar daar heb ik nou weinig last van. Ik heb nog een stevige knoop. Maar dat gaat ondertussen ook niet meer, dus dat moet wel een klein beetje. Ja. Dus een uitbener is echt wel een stuk gemakkelijker. Dat is mijn voorbereiding langs deze kant. Hier heb ik een snede gezet, gekruist tot op het been, 1 snede. En hier heb ik eerst wat ruimte gemaakt, een beetje voorbereiding, door dat hier los te maken. Kunnen we hier nog een klein beetje meer ruimte geven, maar we moeten zelfs toch terugkomen naar hier. Nu gaan we hem omdraaien, want dat schouderblad, daar zit hier aan de andere kant een kam op, een been op. Dus dat moeten we even gaan opzoeken en dat zien we hier. Als je er niet direct een goede zicht op hebt, dan gaat je hier voorbereiden een beetje ruimte maken, die lap Amerikaan ermee afhalen. En dan zien we hier die kam al zitten. Dan gaat je eens met je vinger voelen. Hier ziet je die witte lijn. De wendvogel of het zenuwstuk, het groot zenuwstuk zit hier, komt al direct omhoog. Hier zit dat been en hier zit die valse filet. Dus dat diep liggend gebeente moeten we hebben. Je voelt dat eerst eens. En waar loopt dat? Dat pakt hier zo'n beetje een bocht. Hè? En dan gaan we er langs snijden. Zet daar uw mes tegen. En dan gaan we die andere kant ook nog losmaken. Hier ongeveer eindigt die knots, die plaat die er dwars op ligt. Dus we gaan er langs hier ook nog eens langs snijden. Oké. Terug omdraaien. Ja. We proberen die tand hier helemaal proper te krijgen. Dan zie je direct ook wat ik bedoel met een tand. Dus eigenlijk is dat hetzelfde verhaal gelijk als die gepelde. Zorg voor een goede snede tot op het been. Je moet maar 1 keer goed tot op het been gesneden hebben. Net zo goed gelijk dat het hier boven maar 1 keer was. En hier ook hetzelfde. Ik heb hier 1 keer gesneden te zien waar is die kam. En dan zet ik mijn mes er tegen en je kruist 1 keer diep. Niet meer, want hoe meer dat je begint te kruisen, hoe meer vliesjes en hoe meer dat hem gaat scheuren en er schiet niks van over. Dus hier is hem gemakkelijk herkenbaar, het zenuwstuk. Hè? En dit is al proper. Alleen dan deze die moet nog loskomen. Dat het vlies gaat doen. Nee, die gaat wel scheuren. Waarom scheurt die deur? Omdat ik hier met mijn mes zijn uitgeschoten naar daar. Dat is de bedoeling dat ik zo gesneden. Maar dat gebeurt bij mij ook natuurlijk. Hè. Dus de schouderplaat komt er zo uit, een beetje de plaat afkuisen en ineens ligt dat even.